Welcome, this is the energy vibration lezing voor de maand, sun, moon en rise mensen. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun, bedankt voor de positive alignment of energies. It is juli maand, juli Virgo. Een nieuwe stad komt in voor juli Virgo's en juli vrouw met kinderen. De central van de maand, het heeft mee te maken met jullie jonge mensen en vooruitgaan dat je komt achter some deceptive play. Is het van je moeder of van een vrouw dat is een ram, Leo of een boodschatter in een corporation institution? Dat hebben jullie weeskal marktmensen betaald om some spyware om iemand computer op te zetten. Dat kan creëren some problemen in je leven. De eerste week, en weet je, het hangt vanaf wie je bent als een persoon, want de eerste week is een aarde element. De tweede week is een lucht element, met de waarheid komt uit over iets en je wordt succesvol. De derde week is de energie van de magie. Dat geef jij een nieuwe start. Dat je overkomt some leugens en deceptiveness that was created. Then the fourth week is de week van je moeder. De moeder energy is de keizerin. Komt van de universe in om jullie een nieuwe start to your materialistic stability om te geven. En dat je overkomt some deceptive play with a crave en een Leo. Sommige van jullie en some legal issue worden opgelost in het eind van deze maand. Sommige van jullie kunnen krijgen de eind to jouw de eind to jouw zoals je scheiding, oké? We gaan even kijken. Er is een situatie met een vrouw in een corporation institution. Ze komt achter dat deze vrouw heeft heel veel mensen opgelicht. Een situatie waar sommige van jullie maakmensen zullen een vrouw helpen, een ramlier of een boodschatter, maar je hebt gekozen deze persoon niet om te helpen vanwege dat je komt achter dat deze persoon hebben. Gebruik jou om some deceptiveness om te doen. En je wil jezelf hier uittrekken uit de situatie. En ik zie dat je geeft op deze vrouw in een corporation institution. Deze is een vrouw in een high positie in een corporation institution dat heeft betaald sommige van jullie om te frauderen. En in order to put a spyware on iemand computer om iemand informatie te copy. En creëer some sort of a fraud. En ik zie dat jullie maakmensen gaat zeggen nee. Ik had niet geweten dat je had niet de waarheid gesproken. En nu kom ik in de problemen. En ik zie dat jullie maakmensen gaat deze vrouw opgeven. Dat deze vrouw heb je geld onder de tafel betalen om dat te doen. En dat doordat je hebt deze vrouw opgegeven, je wordt succesvol overkomt. Some false deceptive spelletje dat creëert some verdriet voor jou met een legal issue. Omdat deze vrouw in een corporation institution heeft niet de waarheid aan u vertelt en vraag je een spyware op iemand in computer te zetten. In de verleden dat jij kunt best wel informatie genomen dat deze vrouw vals gebruikt samen met een scorpion. Dus je komt hier best wel uit. De energie van de keizerin komt in om jullie te helpen in de laatste week om financial stability te creëren in your world. Het gaat je helpen om teken een vrouw. Ik zie dat sommige van jullie, een vrouw moet jullie ook geld even gaan teruggeven vanwege. En het is niet een moederfiguur. Het heeft mee te maken met een vrouw in een corporation institution dat heeft iets deceptief gedaan. Dat creëert some form of an issue voor jou. Dat deze vrouw moet jij je legal issue of zo betalen. Zo komt het best wel uit. De rechter heeft gezien wat deze vrouw heeft gedaan. En de leugens en deceptiveness. En dit is goed. Je wordt succesvol overkomen. Ik kreeg een weeskal mensen. Ik kreeg een weeskal mensen. Whatever de issue en de situatie is. Ze hebben creëerd heel veel deceptiveness. En ik zie dat jullie staan op tekens en laat ze even zien. Je wordt succesvol en je gaat weglopen van deze legal issue
Omdat mens even gezien de connection en de networking en de deceptive spelletje dat was gebeurd. Dus sommige van jullie mensen wil even help, even financial help gaan steunen. Of misschien een vriend of een kennis. Moet je dat doen? Deze persoon heeft gewoon definitely gelogen. Ik zal zeggen, spaar je geld. Want deze persoon weet dan dus door wat ze heeft gedaan. Deze persoon is een maag en een weeskal persoon heeft samengewerkt om u in een issue, een situatie in te brengen. En ik zie dat je wil deze persoon helpen financieel niet doen. A corporation institution hebben de deceptiveness gezien, waar iemand hebben zoiets spyware of verkocht mensen informatie via spyware. Sommige van jullie maag was bijgetrokken daarbij. Je wordt succesvol, je gaat vooruit gaan. Informatie komt uit over een persoon. Ik zie dat deze crave person wordt gewoon weggestuurd, omdat ze heeft gerealiseerd dat deze crave person heeft gelogen. En deze persoon is gewoon weggestuurd, omdat ze realiseert how deceptive a crave person was. En zijn leugens en deceptiveness. En is zoiets zeggen. Sommige van jullie worden adaptable, omdat je komt achter dat a crave person was niet eerlijk en oprecht. En a crave person heeft created heel veel falsheid in een corporation institution. En de waarheid is nu boven water gekomen. Dus verdriet. Maar jullie komen over de verdriet dat was creëerd in je leven. Dat was een grote verdriet. Dat mensen hebben gelogen. Sommige van jullie een situatie met een kreef en een tweeling. Een kreef en een tweeling. Je wordt verdrietig over een issue met een kreef en een tweeling. En zoiets is, sommige van jullie komen achter dat je was in een relatie met deze kreefpersoon. En de kreefpersoon samen met zijn moeder of gelogen en creëer some deceptiveness. Ik ben een moeder, maar ik kom op als een vriend of een kennis. En nu ze kom achter de tweeling en een kreef is nou verdrietig geworden. Omdat het is zoiets is achtergekomen wat deze tweeling en kreef hebben samen gedaan. En de geld dat was onder de tapijt, dat was betaald om heel veel geld. Dat was gezwingeld en onder de tapijt gegaan. De waarheid is nou even boven water. Dus echt, je komt achter some falsheid, deceptiveness. Dat was gespeeld. De leugens en deceptiveness van een crave person. Ik zie dat deze crave person is verdriet. En ik zie jullie overkomen. En wordt succesvol over een weeskal en een crave over some false and deceptiveness. Ik zie verdriet van ze allebei. Als we kijken de underlying energies. We have adaptability come up for sommige van jullie mensen. En het heeft mee te maken met adaptability in een corporation institution. Ik zie dat hier een ram wordt weggestuurd. En ik zie deze ram komt in some legal issue van wegens door some geld dat is verpleiten en is weggegaan. Dat worden onderzoek en de mensen zien de waarheid van wat deze vrouw heeft gedaan. De deceptiveness van deze vrouw. En ik zie dat deze vrouw wordt ontslagen in de eerste week. Omdat ze komt achter de deceptiveness dat ze heeft jullie maag betaald. Dus deze vrouw heeft samengewerkt met een crave persoon. En heeft jullie maag betaald om iets te doen. En ik zie dat deze vrouw wordt weggestuurd. En een legal issue komt op omdat deze vrouw heeft heel veel geld opgelikt door anderen. A transition komt op omdat jullie hebben gezien some falsheid van je schoonmoeder of van een oude vrouw in een corporation institution. Je ziet de falsheid van deze persoon en de waarheid komt. Een nieuwe start komt voor jullie dames met kinderen. Een nieuwe start misschien je kindervader is overlijden of misschien je man is overlijden. Een nieuwe start komt op. Ik zie dat je krijgt een nieuwe start met deze energie. Especially voor jullie vrouw met kinderen.
Dan wat zien wij hier is een potential. Ik zie dat jullie mannen gaat even... ik zie dat sommige van jullie mannen afscheiden genomen. En gescheiden van je partner. En ik zie dat je gaat even terug. Want sommige van jullie hebben je moeder niet goed behandeld. Vanwege door je vrouw of je vriendin. En ik zie je gaat even terug naar je moeder. En excuses aan te boden aan je moeder. Voor de manier hoe je je moeder behandeld. Oké? Dus daar zie je dat je gaat echt een excuses aan je moeder. Dus jullie man hebben je moeder echt niet goed behandeld. En je ziet, je gaat even terug en excuses aan je moeder en gaan zeggen, ja, mam, ik had niet goed tegen jou gereageerd. En ik zie dat een excuses wordt aangegeven aan sommige van jullie vrouwen of aan je moeder. Of however, vanwege dat ze komt achter de valsheid dat was gespeeld rond jullie. Iemand is best wel wat maakt mensen. Hou vast. En ik ga het even zeggen namaste. Tot volgende keer.